Typerend voor ons Zuid-Limburgse landschap zijn natuurlijk deze prachtige hoogstamboomgaarden. Ja, na de tijd van Karel de Grote werden die massaal geplant rondom de kastelen. En van die fruitbomen plukken we nu natuurlijk letterlijk de vruchten. Want het is voorjaar, alles staat in de bloei. Het is oogstrelend mooi. En de vogeltjes fluiten, het zonnetje schijnt. Overal vliegen de bijtjes in de bomen. Ja, en daarvoor moet je toch echt naar de Zuid-Limburgse heuvels komen. Ik ben nu in IJs de Margraten en je kunt rondom dit gebied echt heel veel wandel- en fietsroutes doen. Allemaal te vinden via de VVV. Ja, ik zeg schiet op en kom nu, want nu is alles prachtig. Nu loop ik door Laagstam, maar van die hoogstambomen worden heel veel nieuwe fruitrassen gekweekt. Nergens anders dan in Zuid-Limburg vind je zoveel diversiteit aan rassen. En dat is heel leuk, want overal langs de weg vind je boerderijtjes en plekjes waar je dus vers fruit kunt kopen. En restaurants gebruiken veel van het fruit ook in hun streekproducten. Lokaal fruitvlaatje gegeten bij camping De Bosrand. Dat ligt hier tegenover het Savelsbos. En nu ben ik even naar boven aan het klimmen, want hier hebben ze ook heel veel mooie bloesems. Ik sta hier bij de Uitkijktoren in Mesch. Prachtig uitzicht over het hele gebied en over de hoogstambomen. En toen kwam ik deze twee bijzondere mensen tegen. En dit zijn Wim en Annelies uit Zelhem, Achterhoek. Achterhoek. Ja, en jullie hebben een verrassingsweekendje gekregen van Wim. Ja. Superleuk. Maar wat is jullie link met Limburg? Waarom komen jullie naar hier? Omdat het heel erg mooi is. We zijn hier vaker geweest. Alsof je in het buitenland bent. En jullie hebben ook echt een perfecte dag uitgekozen. Ja, heel mooi weer. We hebben sowieso heel mooi weer gehad het weekend. Ja. Ja. En komen jullie dan ook voor de bloesems en voor het heuvelland of voor andere dingen nog? Rust, Rust. uitzicht. We hebben prachtig door het Guldal gewandeld. Even. We zijn nu heerlijk aan het fietsen hier. En dit is weer heel anders. Hoe kwamen jullie per ongeluk deze uitkijktoren Ja, tegen? dat was Wat weten jullie van deze uitkijktoren? helemaal niets. Helemaal niets. We hebben gelezen dat het te maken heeft met de bevrijding. Dat dit een plek is waar voor de eerste bevrijding was. En dat dit door de geallieerden geblazen werd. Ja, dat klopt. Want dat hebben jullie ook gelezen op die steen bedoel je? Steen, Ja. ja. Op die steen. Ja, er is een luisterpunt hier gemaakt bij die uitkijktoren. En dan kun je met je telefoon de QR-code scannen en dan kun je luisteren waarom dit zo'n bijzondere plek is. Het heeft te maken met de Europese Liberation Route inderdaad. Dit is een van die punten die te maken heeft met onze bevrijding. Dus het is echt de moeite waard om hier te komen kijken, of niet? Ja, heel mooi. Wandelroute ophalen hier bij het VVV Servicepunt in Noorbeek bij Landal de Wousberg. En toen dacht ik daar tegenover dus deze superleuke brasserie. Gasterij Henry de Achtste. En ik dacht, je zou wel op het park moeten verblijven om daar te kunnen lunchen, maar dat hoeft helemaal niet. Het blijkt dat heel veel wandelaars en fietsers hier gewoon lekker komen lunchen. Dus terwijl jullie de blog lezen over bloesems en het heuvelland en meer van dat hierboven in de link, ga ik even lekker lunchen. Doei!